Gençler uysağını görüyoruz. Balık tozunu gösterdik. Doktor uysağını görüyoruz. Kurutacağız ağını görüşürüz. No? Allee, ja, nou 2 handen, hè? 2? Ja. Maar dat komt niet zit. Beetje lief zijn voor de vrouwen, hè? Van boven naar beneden. Çıkar albayı. Tje. Feel yourself, teenager, again. Oh, Ja, ja. Ja, ja. Hey. Oh, oké. Dat is de witte. Goed Jan. Die is nu belachelijk aan het maken. Amai. Kom niet veel uit bij mij. You're doing good, yeah. Diyorum borsukça zaten çatlaması borsukça sap. Een beetje verbeelding hebt. Unutma böyle bir şey olursa ben çekeceğim. Good job, really good job. Nice. One little bit. Burada fazla borsuk kusur olacak. This is a homemade cream. Oh, nice. That will be the best cream. Van borsuk tonen. Варенье. Julian, Kaymak. if you tried already, Waarschijnlijk Zakken zijn ze nu salıyor. aan het werken, hè. Om. with the jam, Ürünü kurutacağız zaten. Als je dat wil gebruiken, moet je die water doen. En dan was dat op. Ja. Nee, dat was dan niet op de hele tunnel. hey guys, try to compress it a little bit, just to make sure that it will be like stay in the round shape. Yeah. Dat is wel leuk om te doen.